Per 1 januari komen er 14 nieuwe verkeersborden. Die moeten zorgen voor meer duidelijkheid. Maar de ANWB is verrast door de snelle komst van de borden. De bond moet alle boekjes en cd's aanpassen. Groot-Brittannië heeft de verplichting om mee te doen aan de strijd tegen Islamitische Staat. Volgens premier Cameron is het nodig om de mensen in de straten van Groot-Brittannië te beschermen. De 2 Nederlandse ebola-artsen willen terug naar Sierra Leone om de ziekte te bestrijden. Ze waren daar in contact gekomen met patiënten die zijn overleden aan de ziekte. Toch willen ze hun werk weer oppakken. Er komen 3 windparken op zee bij. Het kabinet heeft besloten dat er een klein aantal grotere parken komt in plaats van meerdere kleinere. Dat is goedkoper en levert minder horizonvervuiling op. En dit weekend wordt waarschijnlijk het laatste warme weekend van dit jaar. Zondag kan de temperatuur oplopen naar 20 tot 23 graden.